We zijn net terug van een weekje in Nederland. Daar hebben we de Camry naartoe gebracht. Die gaat nu naar Afrika. Dan kan hij ook nog zijn kwaliteiten bewijzen. En wij hadden ondertussen al een Renault, toch Renault? Ja, Renault Master gekocht. En die is al mee geweest naar Nederland. En dat gaat hartstikke goed. Dus ja, dit wordt echt ook weer een hele fijne auto. Of is het al dus. Ondertussen zijn we hier bezig om alles klaar te maken voor de winter. Hier ligt de waterleiding. Ja, die moet natuurlijk ingegraven worden, want anders dan bevriest die. Dus binnenkort gaan we een graver huren. Ook de lijn van de Orange, zeg maar het internet, ligt er al. Officieel had die dus door een buis daar naartoe gebracht moeten worden. Ja, die lag er nog niet. Maar de technici hebben er toch provisorisch voor ons aangelegd en gaan ervan uit dat wij het goed doen verder. Dus het was erg fijn dat ze dat toch wilden doen. Even kijken hoor, lopen we even een rondje. We hebben in Nederland ook allerlei bouwmaterialen gekocht. Ja, die in Frankrijk erg duur zijn. Dat had Sander allemaal uitgezocht. Zoals spijkers, schroeven, een betonmolen. En we hebben zonnepanelen besteld. We hebben nog steeds geen elektriciteit. Dus het zou best wel eens kunnen dat we besluiten om helemaal op de grid te gaan. Ondertussen heb ik 2 weken terug hier alles kaal gemaakt. En nu kan je de schuur echt heel mooi in vol ornaat zien. Dus ik zal het even laten zien. Het is toch wel een hele mooie schuur. Kijk, dat is de berg met bramen en brandnetels die ik al heb weggeknipt. Dit is een klein hoopje stro wat uit de bovenverdieping van de schuur komt. Die moeten we ook nog leeg halen. Maar hier zie je de schuur. Echt in vol ornaat. Ja, mooi, mooi, mooi. Hier heb ik ook van alles weggehaald. En heb ik ook al wat heide geplant. 2 weken terug dus. Maar het is hier zo droog. Ik denk dat ik het snel water moet geven. Misschien heeft het al geen zin meer, maar ik doe het toch maar. En ik heb wat brem geplant. Kijk, ja, die is ook al helemaal bruin. Dus ik ga ze zo gelijk even water geven. Dat zijn de hazelaartakken die ik hier eraf heb gehaald. Daar moet nog een beetje. En we zijn druk met de voortent, of daar gaan we weer druk mee aan de slag. Vooral Sander moet ik zeggen. Ik ben meer van het knippen, snoeien en poepscheppen. Sander is nog meer van de techniek. Maar uiteindelijk zal ik ook flink gaan meehelpen. Al was het alleen maar met op maat dingen voor op maat zagen, dat soort dingen. Kijk, de geraamte staat er al. Van de voortent, de vorige die bij de caravan hoorde, die was tijdens een storm in mei met hele grote hagelstenen. Was die gewoon helemaal kapot gewaaid en gescheurd. En dit, ja, er komt nog zeil langs, dus dan lijkt het net een voortent. Dus dan is het weer prima voor elkaar. Ja, als je zo kijkt, het is toch wel erg mooi hier. Ik was ook erg blij om weer terug te zijn na een week. Ik begrijp niet hoe zo'n plek zo snel in je systeem komt en dat je zoiets hebt van ik wil hier nooit meer weg. Nou, dat was het weer voor vandaag.